Mooi fort is ek op het wetter. De boot naar Schiermonnikoog, maar hier komt een orenboord aan. En daar gaan we ek mee fort. Mooi fort, maar Marcel. Een prachtige dag hier op het Wad, vlak bij Engelsmanplaat. Wij zijn met de waddenskipper mee en we zullen zien wat hij meer doet dan alleen nog varen. Ja, wij brengen meestal voor de oversteek naar Schiermonnikoog, zetten we ze oer. We doen ook eigen tochtjes, zoals de regel of een zandplaat met 700. Het schip is net alleen nog om te varen, want we staan hier op het dek, maar ik zie onder het dek ook van alles. Wat is dat? Ja, de kan meestal schooljes, je kunt wat lekkers halen, koffie, thee of iets zoals. Ik wil er op bepaalde tochten wel 3 gangen menus serveerd. Ik ben onder andere de kok aan boord, dus ik maak het eten hier klaar. Ik voor de suppers een sop en verschillende broodjes die ik zo nuttig ken. Ik ben echt matroos aan boord en als gids herinner ik nog. Dus hier op een waddenschip is het altijd mooi fort. Mooi fort, zeker. En we vinden het heel belangrijk om net alleen een tochtje te varen. Maar we vinden het ook belangrijk dat de mensen die het mooi weg binnen, we ze wat mooi aan kennen. Dus geniet je volop. Geniet je volop, maar wel rekening houdend met de natuur.